Kapitein Boers, dat wie de commandant van de stelling Kwarnetesoorn in maart 1940 en luitenant Ham wie zijn ondercommandant. En zij hadden een opdracht en dat wie om de Duitse opmars tjen te houden die op Kwarnetesoorn. En hier waren 224 Nederlandse soldaten en die zijn bij Steert geweest om onder leiding van kapitein Boers en luitenant Ham om die 20.000 Duitsers hier tjen te houden. Beide zijn tijdens de bezettingsjaren oppakt door de Duitsers en zij zijn uiteindelijk geëxecuteerd vanwege verzetswerk tegen de Duitsers. Er staan hier op dit plein 3 officiële monumenten en op 150 meter afstand is er nog eens een extra monument en dat is het kapitein Boers viaduct over de Oosterdiek. Het feit dat alle verhaallijnen die wij vertellen in het Kazematenmuseum hier bij elkaar komen en dat het plakken is waar we respect tonen kunnen aan die verhaallijnen. Dat maakt het zo verschrikkelijk bijzonder.